Is dat nu uw droomleven, zo? Madame van het Wijnkasteel? Heb jij dat van u gevonden, meneer de piloot? Ik weet dat niet. Dat dat nu echt mijn droom was, maar het is wel wat ik echt wilde. Dat weet ik. Vanaf het moment dat je Mark leerde kennen. Heb jij gevonden wat je echt wilde? Laat ons zeggen dat ik gestopt ben met willen. Nee, klinkt ook niet echt gelukkig. Ik weet het, maar... Vroeger was alles gewoon veel makkelijker, ja. Ja, dat leek zo. Cruisen op de Sint-Pietersberg. Zeg maar wanneer en ik kom je halen, hè, Jan. Goed. Ja. Werken. Da-da-da-da-da.